Ja. En het is nu zaterdag, het is ook zo'n golfdag. En het begint morgen pas. Ja, dit is echt wel. Ja, dat is inderdaad waar. Je kan zelf nog wel zo reageren gaan doen. Ja, Dan is het dan word je erg. ja, dat gaat wel heel snel, maar dan hoor je mensen weer van volgend jaar. Ja. Ik dacht dat het een moment was dat jij eigenlijk dit jaar niet hebt. Dat kan ik niet zeggen. Maar ik kan me heel goed herinneren dat ik gewoon vertellen over het leggen. Nou ja, dat nooit. Wat ga je deze dagen allemaal doen? Ja, maar het zijn nog vaste rituelen. Ik ken op de bizarre bijeenkomst al in de school. Die is nu prins geworden in het dorp. Een meter verderop. Oh. Dus we hebben een familie tot nooit verder uit. Nee. Prins van Neuvel. Nou, ik had echt een Het is een beetje een lang verhaal, maar hij is ook geboren in Tegelen en die gaat heel verschillend over hier in Rijnmond, dus ja. Amsterdamse prins. Ja. Oké. Frans, je hebt ook een meegenomen of Ja, Annemieke. Hoi, wat ga je doen? Ja, we hebben